hebben we nog slecht nieuws, helaas, voor een buurtbus in Utrecht. Waar we die SP ook wel eens vaker over horen, dat is dan ook weer toevallig. Ja, want we hebben zo'n buurtbus, de wijkbus ook wel. Die hebben veel plekken, omdat ze in het gewone net niet zijn aangesloten. Zo'n 170 rijden er van dit soort buurt- of wijkbusjes rond. Het is al een concept dat stamt uit 1977. Toen werd het vervoersmiddel namelijk ingevoerd om die dunbevolkte gebieden toch enigszins aan een vaste dienstregeling aan elkaar te verbinden. Tot op de dag van vandaag werkt dit concept nog steeds. Maar het draait vooral op vrijwilligers. Die maken die dienstregeling mogelijk. En daar zit nou net het probleem. Dat aantal vrijwilligers, dat neemt in rap tempo af. Zo dreigt bijvoorbeeld lijn 524, die loopt tussen Woerden en Breukelen, te verdwijnen. En dat vinden ze ontzettend zonde. Goedemorgen Nederland, welkom bij de buurtbus. Ik ben een trotse vrijwilliger en ik neem jullie graag mee in onze buurtbus. Heel expliciet doet hij de dorpskern aan. Veel vrijwilligers denken van, oh, als ik vrijwilliger word, dan zit ik overal aan vast. Nou, dat is helemaal niet waar. Ik krijg een rooster een week van tevoren en kan je niet, nou, dan regelen we het. Nou, het is eigenlijk heel raar dat we hier vrijwilligers voor moeten hebben. Ja, super blij dat ze het doen, maar het is ook gewoon werk. Ik moet heel even uitkijken, want daar komt een hele grote auto aan. Ik ga nu naar school toe. En wat als deze bus er straks niet meer is? Dan moet ik fietsen en daar heb ik eigenlijk niet echt heel veel zin in. Je ziet daar zwanen hier zwemmen, wat koetjes, de wandelen mensen. Het is gewoon heel rustgevend en ja, het is een prachtige omgeving. Ja, graag gedaan. We hebben net uitleg gekregen over aftanken na afloop van de dienst. Waar de sleutels te vinden zijn, waar we een plas kunnen doen. Dus spannende dag. Toen de juffrouw op de lagere school vroeg wat wil je later worden, heb ik buschauffeur gezegd. Dus dream come true. Kijk, een dream come true. Dat is toch een mooie vrijwilliger waar die buurtbus mee geholpen is. Mocht u het nou ook willen, u heeft het gezien. Het is hartstikke leuk.